Pietje is er niet. Greta niet. Wie missen we er nog meer? Loes komt net. Ja, zeker. Ja? We kunnen beginnen. Ja. Wat ging je dan? Wij gaan doen, is de bedoeling. Hè? Line dansen nemen wij het. Oké. Ja? En dat moet ik ze even opstellen. Dus mag ik ze oproepen? Ja, nee, zeker. Je bent baas. Ja, oké. Nou, kom maar op de line-up. Je wien wat te laat, hè? Oh, sorry. Nee, we beginnen om 12:30. Maar ik had alles tegen. Hier een opleiding, daar een opleiding. Dus, ja. Maar Tini is wel streng volgens mij, hè? Nou, dat moet ook, hè. Er zitten zoveel mensen binnen. En als ze niet streng is, dan wordt het een rotzootje natuurlijk, hè. Gaan we een beetje naar voren. Ja, een beetje naar voren. Hoe luidt het? Hier? Kom maar. Ja. 2, 4, 5. Ja. Hebben jullie er zin in? Ja. Mooi. Goed, dan beginnen we met In Dreams. Loop, loop, rechter shuffle, 3 shuffles. Linker shuffle, rechter shuffle, linker shuffle, rockstep. Shuffle pas, stap een kwart, links en links. Zij terug, rechts en rechts. Zij terug, een coaster step, een kwart en een kwart. Kun je dat al je zo snel onthouden? Ja, wel ja. Ja? 20 jaar al bij dansen, dus dat moet ik kunnen. Loop, loop, rechter shuffle, 3 shuffles. Rockstep. Shuffle pas, stap een kwart, links en links. Zij terug, rechts en rechts. Zij terug, een coaster step, een kwart, een kwart. Ja, mooi. Wij zijn mooi. Ja, die wil er niet, die wil niet. We hebben ooit 1 keer een man gehad, maar ja, wil niet. Ze zijn bang voor ons. Is dat terecht? Nee hoor, er is ook een man bij, maar ja, nee, die wil niet. Maar het is altijd heel gezellig, dus Tini doet het ook altijd heel leuk. We dansen ook echt voor de gezelligheid, hè? Enkele keer, 2 keer in het jaar of zo gaan we het optreden. In het bejaardenhuis. Nou, dat is ook leuk. Dus ja. Ze gaan nog weer verder, hè? Ja, we gaan weer verder. Omroep Friesland die dus hier op bezoek zijn in de Stellingwerven, dat ze ook moeten weten wat het Stellingwerfse volkslied is. Dus dat wou ik nou even een keer zongen. Oh. Ja? Dus we krijgen... Oké. Ja. Dan straks is pauze. Ik heb het op papier. Dus wie mee, ik heb instrumentale, Wie durft mag hier komen, gaan we zingen met een groepje. Het Tini wil vaker dit soort verrassingen? Nou, nee, ik voor het eerst. Ik zit er nog niet zo lang bij, dus dat weet ik ook nog. Dit is een verrassing en als ze het niet leuk vinden, moeten ze maar doen dat ze het leuk vinden. Oh, ja. Dus ze weet erop. Opletten! In Stellingwerfse landschap, niet geide bouw en struik, niet walligjes en heide, niet overal gebruik. In het land